Me gusta mi trabajo, mi tabing tour di Trempang, hasi tour mi vuelta ng Amita Osling Henriquez, Hospital Semper Tei. Mi trabajo, sí, cana hopi, mita cana hopi mes, timbiano sa cana 10,000 staff of mas. Bota, boke wake pasien bira bom pe bai su kas. Bota, yuda nang mas miho kota possível. Mi hasta ora mita hiba na si test, mita hasta punta nang bota wana ti hopi dia ki nang, bota bisa, boke bai pa foto monti ki solo. Sigur, nanto bira masha contento, mita hasi sei, dimi. Mita, moça, derecha, hasta rolstool, le cose nang kota daya. Hopi kubianta ya mambi, derecha algo ki, derecha algo ya. Mita gusta também oranta ya mami mene deng weekend. Mita bin traksi bed pasien nang kuta kaya accident ke kone botin ko bay dong kama special. Tura sa mita hasi. Mita bin weekend tra of baby nang mita gusta. É surprise tata gewoon wow, pas sobra mino tata sa absolutamente nada. E Erika mandava message, bisami hey, mito guardavo, ma che era algo malo. E ela papa sério, espera bisami, ok, bang não, sim vai ser ja, want 30 ding, ja, surprise mino, echt, zei tata, dat de bom. Echt. Maar nee, ik vind het onwijs mooi om te zien dat je zo dedicated bent en dat je zoveel wilt doen voor het ziekenhuis. Dat je denkt, ik moet gewoon eerder komen om te zorgen dat het allemaal klopt. En je staat altijd klaar. Ik heb ook geleerd dat eigenlijk als ik een probleem met mijn tafeltje heb, dat ik bij jou kan langskomen om de schroef te draaien. Ja. Dat je alles repareert. En neem dat je heel dedicated bent, heel veel zorg draagt voor het welzijn eigenlijk van de patiënten. Ja, dus Oslien is medewerker van de maand geworden omdat hij een ontzettend leuke, goede teamplayer is. Hij is een hele vriendelijke collega, hij is goed voor de patiënten. Hij is heel goed voor de personeel ook, voor de teams, eigenlijk voor het hele ziekenhuis. Hij doet de rolstoelen, hij doet de patiënten. Je kan het zo gek niet bedenken, een kastje kapot, hij maakt het ook. En hij is eigenlijk overal voor. Dus als je het over een teamplayer hebt, over een bijzonder fijne, vriendelijke collega, dan is het Oslien. Ben je 13 patiënt bij MRI? Dank je. No sempre